Welkom bij alweer de laatste aflevering 13 van Brunch en Babbels. Conjan is op vakantie, dat weten we. Die is lekker, loopt ergens rond in Zeeland. En zoals een oud spreekwoord dat zegt, men maken van de nood maken men een deugd. En in dit geval een ondeugd. Want ik heb hier het hele culinaire team rondom me heen staan. En die gaan op hun niveau, en goed niveau, 4 gerechten maken die u ook straks allemaal weer terug kunt vinden. De recepten krijg ik nog op papieren. En die kunt u terugvinden op brunchenbabbels.nl. Daarnaast krijgen wij ook de dierenhulpvrijwilligers die deze week de dierenhulpverleners van dit eiland hebben we in het zonnetje gezet. Daar gaan we het over hebben. We spreken Jan Krol, oprichter van Dierenlot. Elvis Chin Ashu, te gast hier als gedeputeerde. Eindelijk is hij in het programma, naast andere politici die we al gehad hebben. En natuurlijk is er ook Esther, ook van Dierenlot, Esther Koning. En daar gaan we ook praten weer over een aantal bijzondere projecten hier op Bonaire. We gaan nu gauw beginnen met Jacqueline Otter. Ze zit daar al te wachten met de kleine kittens en leuk nieuws. Nou, Jacqueline, kom erbij. Ja, want ik graag. dat het hier ongeveer Neem alsjeblieft is. eentje over. Zo, Nou, kom maar. Jacqueline Otter, zij verzorgt de nestjes die gevonden zijn, waar geen moedertje meer voor is en die dan... Pak bij hoe oud is deze? Deze zijn ongeveer nog geen 2 weken oud. De oogjes zijn net open gegaan, zei jij. Deze zet ik weer terug, maar die zijn een week of 5. Die zijn bijna klaar om geadopteerd te worden. Doe maar. De rooi is nog beschikbaar, lieve mensen. We gaan ze nu al in de verkoop doen. Deze mag blijven, maar deze meneer die mag nog ergens... En moet hij ook nog de fles hebben, die? Die moeten nog, half. Ja, eigenlijk toch. Soms nog een beetje overdag, maar die eten ook al een klein beetje brokjes, gelukkig. Dus Hey, deze gaan weer lekker naar hun mandje toe. Helemaal goed. Ja. Maar deze moeten nu drinken. Ja. Zal ik jou even proberen te helpen dan? Heel graag. Maar ondertussen gaan we wel even praten. Jeetje, wat Yes. moet je dat doen, joh? Even zo scheef houden. En dan... Kijk. En dan zie je de oortjes. Wordt niet wat, hè, Leo? Nou, drinken, gek. Weet je, zal ik het voor je... Nou. Deze is al klaar, neem ik hem van je over. Ja, kijk. Kijk eens aan. Nou ja, jij bent dus voorster, ik niet. Ja, Ja, kijk. goed zo. Ja. Kijk eens aan. Hé, luister, jij doet het allemaal vrijwillig. Ja. Jij Ja. werkt samen met name geloof ik Animal Shelter. Ja, Animal Shelter, het is 3 jaar geleden de eerste keer dat ik daar was. Toen hadden ze van die kleintjes en toen zei ik van, nou, dat wil ik ook wel een keertje proberen. En toen kreeg ik eentje mee. En sinds die tijd, zo gauw ze een nestje hebben zonder moeder, dan bellen ze mij of ik tijd heb. En dan neem ik ze mee naar huis. Ja, en dan ben jij foster. Heet het. Fostermama. Ja. Kittenfoster. Ja, kittenfostermama. Hey, luister, maar bijvoorbeeld dit nestje, Ja. heeft hij geen moeder meer dan? Nee, dit nestje, dat was eigenlijk een nestje van 5. 5 is te veel om er eentje te doen. Ja. Dus, en die hadden tot afgelopen dinsdag een moeder. En die is helaas door een hond aangevallen. En die hebben dus echt nog zorg nodig. En met zorg houdt in om de 3 uur toch echt... Kijk nou! Ja, Om de kan 3 uur voeren en helpen met ontlasten. En dus echt de klok zindelijk maken. Ja. En heel sociaal maken natuurlijk. En hoe vaak per dag doe je dat dan? Dit is ongeveer om de 3 uur. Zo. Ciao. En dat doe je gewoon tijdens je werk? Ja, mag bij, ja. Ja, ik heb een hele fijne baas. Jouw baas vindt dat goed. Die vindt dat goed en die helpen ook. En, Laat me eerlijk zijn, ze werkt gewoon op Redpalm. En regelmatig heeft ze inderdaad de poesjes. Maar onze gasten vinden het erg leuk. Ja, de gasten die helpen ook mee. Precies. Die komen 's ochtends ook bij de kleintjes kijken. Van hoe is het met ze? Mogen we ze even knuffelen? Mogen we ze even voeren? Ja, maar het is Dus heel dankbaar werk. Wij vinden het wel best eigenlijk. Gelukkig. Ja, moet ook wel als je ook zelf een dierenliefhebber bent, zeg maar. Ja. Kijk, dit gaat helemaal goed. Hè? Ja, dat gaat echt goed. Hé, luister Jacques. Deze laatste uitzending staat ook een beetje een teken van Kom maar. de Zal ik ze even terugzetten? dierenhulpverleners, met name hier op Bonaire natuurlijk. Ja. We hebben van de week ook al een heerlijke barbecue gehad. Om de mensen allemaal in het zonnetje te zetten. Maar we gaan nu jou eigenlijk een beetje als een soort symbool voor de andere dierenhulpverleners nog extra in het zonnetje zetten. Want we hebben weer, zoals wij eerder gedaan hebben, voor jou een hele make-over in gedachten. Nee. Ja. Is er niks voor mij, man. Ja, weet ik niet. Nou ja, jij hebt normaal paars en groen en geel Het is haar. nou wel een beetje saai. Dus ja, ik weet, het is wel een beetje saai eigenlijk. Ja. Dus voor jou hebben we kapper Ed. Lachen, echt? Die gaat jou helemaal onder handen nemen. En Vivienne van Vives Beauty komt eraan. En Petra van Bon Style komt eraan. Om je zowel in de kleding als in de make-up als met je haren een koningin van je te maken. Nou, oké. Dames, Ja. willen jullie er meenemen? Ga ik die kant nu?
Kom maar jongens, gaan jullie ook mee? Moet ik voor de beestjes zorgen anders? Nou, ik zal ze meenemen. Ja, nemen ze maar mee. Laat Ik heb me nog meer te meenemen. doen. Hey, succes daar. Dankjewel. Nou, hop. Nou, dan ga ik mee. Nou, schat, succes. Spannend. Ik zie je het eind van de uitzending terug. Nou, jullie hebben wel eens gezelschap erbij. Kom maar door. Kom maar door. Nou, oké. Hartstikke. Ja, en dan sta ik weer even op de plek achter de keuken met naast mij Floris van Loo. Floris is de coach van het culinaire team. En even voor de kijker, Floris, voor de mensen die het niet weten, wat is en doet het culinaire team? Het culinaire team bestaat uit 5 horeca professionals, 1 student, vanuit alle horeca op Bonaire. Er zijn lokale wedstrijden waarmee je dus kan een plekje verdienen op dit team. Dat team vertegenwoordigt de Bonaireaanse, Antilliaanse keuken op een groot internationaal platform. Wedstrijden die in Miami gehouden worden. En hoe lang? Dat is in juli meestal, dacht ik toch, die wedstrijden? We vertrekken dit jaar 19 juni. Ja, juni. En dan zijn we een week in Miami. 1 dagje gaan we voordat de wedstrijd begint, zodat iedereen een beetje kan acclimatiseren. En daarnaast zijn het 5 dagen volle bak wedstrijden. Over het algemeen 6 uur 's morgens op, 1 uur 's nachts weer je bed in. Volgende dag nog een keer, sommige keer 2 wedstrijden op een dag. Sommige lange wedstrijden op een dag. Dat is een variatie. In totaal zijn er 13 verschillende dingen waar we aan deelnemen. Waar je prijzen mee kunt winnen ook. Waar we prijzen mee kunnen winnen sowieso. Dat is leuk voor de teamleden. Maar wij gaan daarheen 100% voor de Bonaireaanse eer. Ja. Punt. En dat is ook het belang, denk ik, voor het culinaire hoogstandje waar Bonaire toch mee bekend geworden is. Ja, absoluut. Nog steeds bekend is. Culinair staat Bonaire steeds hoger in het vaandel. Wordt echt een culinaire bestemming. Ja. En wij laten op deze manier aan een hele grote doelgroep in Miami, plus allemaal vakmensen zien dat je daarvoor naar Bonaire moet. En is de spanning groot bij de jongelui? Ja, het is heel spannend. Het is een heel nieuw team voor allemaal mensen die nooit in wedstrijden hebben gedaan. Voor mij is het heel spannend. Ik heb op de bartender daarna allemaal nieuwe jongens en meiden natuurlijk. In Miami is er heel veel attentie. Het hotel, er zitten concertzalen, conferentiebijenzaal, dat is zo groot. Daar zitten evenveel mensen in als toen ik op Bonaire kwam wonen, hier woonde. Okay. Het is enorm allemaal. Ja. De spanning is te snijden. De spanning is en dat wordt ook opgenomen met camera's in Miami? Ja, er zijn filmploegen van, de ene jaar verkopen ze de rechten aan een tv-network en de andere keer zijn het puur voor eigen opnames. De meeste eilanden hebben vaak een tv-ploeg bij zich voor hun lokale televisiezenders. Ja, heel veel attentie. Dus dit is ook hun training eigenlijk voor iets op de camera? Ja, nou doen ze ook eens een keer met de camera vast. Ja, precies. Ook weer nieuws wat spanning. Ik hoop dat ze goed afgaat. Ja. Hey, ze zijn er klaar voor, denk ik, om te beginnen. Ja, zeker. Ja, ik ga naar mijn gasten en jij coacht even hier. Je sleept ze er doorheen. Hè? Hey, succes. Leuk, Okay. En dan nu aan tafel Esther Keining-Schut van Dierenlot. Klopt, ja. Even gelijk de deur in huis vallen. Wat doe jij bij Dierenlot? En hoe lang werk je er al? Ik werk inmiddels alweer 11 jaar bij Stichting Dierenlot. Dus ik heb de organisatie eigenlijk vanaf het begin af aan mee zien opgroeien. Hoe lang bestaat die dan? 13 jaar Zo, alweer bijna, ja. En ik ben hoofd van de afdeling beneficiante contacten en relaties. En wat wij op onze afdeling doen is eigenlijk al het contact met de dierenorganisaties die op wat voor manier dan ook steun ontvangen van Stichting Dierenlot. Maar dat zijn er heel veel. Inmiddels hebben we zo rond 280 dierenorganisaties die wel ooit eens een keertje op wat voor manier dan ook steun van ons hebben ontvangen. Esther. Nee, daar heb ik ook collega's voor die mij helpen. Ja, en hebben ook de beneficianten, de goede doelen, dierengoede doelen van Bonaire ook contact met jou? Jazeker, ja. En daarom is het zo prettig om hier te zijn. Normaal gesproken heb je altijd contact via de telefoon of via de mail. Klopt. En nu bezoeken we eigenlijk alle dierenorganisaties steun van ons ontvangen. En zien we wat er ook daadwerkelijk gebeurt met het geld wat wij aan hun hebben kunnen geven. Dat geld, daar heb ik zo nog een vraag over. Maar noem eens wat concrete dingen die jullie doen voor de organisaties hier. Hier op het eiland? Ja? Wat denk ik wel bekend is de dierenambulances, waar een aantal organisaties mee rondrijden. Maar verder geven we ook financiële steun. Dus als er een aanvraag is dat er bijvoorbeeld een nieuwe vangkooi beschikbaar moet zijn, dan kunnen ze daarvoor steun aanvragen bij ons. Maar naast dat stukje financiële steun zijn we er ook voor een stukje kennisdeling. En dat hebben we onder andere door middel van informatie die we verstrekken via de website. Ja.
workshops die we in Nederland geven op onze landelijke bijeenkomsten. Daarvan komen de presentaties online te staan en kunnen eigenlijk mensen die teruglezen vanaf Bonaire. Maar ook door middel van de bladen die we eigenlijk sinds dit jaar uitbrengen. Dit is samen voor dieren, ja? En die andere heet? Vakblad Dierenhulpverlening. Vakblad Dierenhulpverlening. Ja. Wat is het verschil tussen de een en de ander? Het vakblad Dierenhulpverlening zegt het eigenlijk al. Dat is echt een vakblad voor de mensen die werkzaam zijn in de dierenhulpverlening. En dat zijn de dierenorganisaties die zich inzetten voor dieren in nood. Maar bijvoorbeeld ook dierenartsen of politici die het stukje dierenwelzijn in hun portefeuille hebben. Dus dat is eigenlijk meer voor de branche dierenhulpverlening. En het publieksblad, Samen voor Dieren, is eigenlijk voor het publiek wat zich gewoon heel erg interesseert in het dierenwelzijn. Ja. En dat is een heel toegankelijk blad waar mensen informatie uit kunnen halen, maar waar ook leuke weetjes in staan. En we proberen op deze manier eigenlijk mensen bewust te laten worden van de problemen die er spelen, maar ook alle positieve die er spelen op het gebied van dierenwelzijn. Ja. Is die ook digitaal? Zeker, ja. Beide bladen zijn inderdaad via de website ook digitaal te bladeren. En dat is waarschijnlijk op www.dier.nu. Ja, onder het kopje leesvoer. Leesvoer, zijn deze bladen digitaal door te bladeren, inderdaad. Ja. Maar dus informatie, kennisoverdracht, dierenambulance. Financiële steun. Maar we hebben ook nog een stukje materiële steun. Dat is onder andere de dierenambulances, maar ook het diervoer en het non-food. Ja. Sinds een aantal jaar ontvangen wij van diervoerleveranciers producten die zij niet meer kunnen verkopen of niet meer in de schappen van de winkels kunnen leggen, maar die nog prima te gebruiken zijn voor de dieren. Ja. Die krijgen wij eigenlijk niet van deze organisaties. Ja. En wij zorgen er weer voor dat dierenorganisaties die daar behoefte aan hebben, dat gratis bij ons op kunnen halen. En hoeveel is dat dan? Hier naar Bonaire. Nou wordt er denk ik eens in de 3 maanden wel een container vol met container? Diervoer en dier. 40 voeten? Gewoon een grote container? Ja. Dus pallets vol? Ja, pallets vol kunnen wij afsturen. En dus dan dierenvoer? Ja, van kattenbrokken tot hondenbrokken, maar ook kennels heb ik gezien, benches inderdaad, krabbalen. Je kan het eigenlijk zo geven. Vogelvoer, wat we ook toegestuurd krijgen van die diervoerleveranciers. Jullie hebben zelfs ook nog, heb ik toen gehoord van Ellie, met een vliegtuig. Dat kost hartstikke veel geld voor code rood. Ik weet niet hoeveel vervoer hier naartoe gestuurd, direct met de KLM, denk ik, weet ik veel. Voor de flamingo's. Ja, inderdaad. Maar dat doen jullie wel. Korte lijnen, snel reageren. We hebben ook een mogelijkheid om een noodfonds aan te vragen. En dit viel eigenlijk binnen dat kopje noodfonds. Hij was snel met spoedhulp nodig. En dan proberen wij zo snel mogelijk ook actie te ondernemen. Want jullie zijn ook geen logapparaten. Nee, we hebben korte lijnen. Kort bestuur. Jan gaan we zo ook spreken. Ja, er kunnen snel beslissingen genomen worden. En we zijn erg hands-on. Dus zijn er problemen, dan proberen we daar een oplossing voor te bedenken. Is het vaker gebeurd, zo'n noodsituatie in Nederland bijvoorbeeld? Jazeker. Ja, we hebben natuurlijk ook die problemen gehad met de olie in Rotterdam. En dan kunnen wij eigenlijk gewoon heel snel schakelen waar dierenorganisaties die daar in de buurt zijn en hulp verlenen, spulletjes nodig hebben of financiën nodig hebben om dingetjes te regelen, dan proberen wij daar inderdaad snel te En hoe groot is nou zo'n dierenlot? Totaal, zo'n donateurs neem ik aan? Ja. Hoeveel donateurs? Dat is een goeie. Ik denk dat we op het moment op zo'n 150.000 actieve donateurs zitten. Ja. En dat in die afgelopen 13 jaar, 12, 13 jaar? Ja, en dat groeit nog steeds. Knap, hè? Ja, en dat is hartstikke fijn. Dat mensen nog steeds beseffen dat het een urgent doel is. En wat vinden nou de gewetensvraagje, wat vinden nou de andere beneficiënten in Nederland dat er ook geld naar Bonaire gaat? Dat wisselt. Maar ik denk dat wij heel duidelijk aan kunnen geven dat Bonaire ook een stukje Nederland is. Dat ligt wel niet op het vasteland in Europa, maar het is wel degelijk een onderdeel van Nederland als bijzondere gemeente. En als we dat goed uit kunnen leggen, dan snappen donateurs ook waarom hun gegeven geld ook gebruikt wordt op projecten. Je hebt er altijd bij die zullen zeggen, eigen beest eerst, weet je wel. Ja. Maar het is hier ook keihard nodig. Zo is het. Je bent nu weer hier, je spreekt ze allemaal weer. Het is... Maar gelukkig gaat er een hoop gebeuren. En is er al in deze 13 afleveringen een hoop informatie naar buiten gekomen. We zijn erg blij dat we op deze manier ook de dieren op Bonaire kunnen steunen. Ik ook, hartstikke blij mee, absoluut. Ja. En laten we eerlijk zijn, jullie staan ook erbij als een sponsor ook van dit programma. Ja. Jullie hebben ook dit dus weer kennis delen geweest. En een stukje bewustwording proberen we op deze manier te geven aan de mensen. Ja. Iets aan toe te voegen nog? Nee, eigenlijk niet. Maar voordat jij weggaat, wil ik even samen met jou en met de kijker zien hoe dat feestje geweest is, wat georganiseerd is door Dierenlot voor alle dierenhulpverleners, de vrijwilligers hier op het eiland. Die hebben een heerlijke barbecue gekregen hier bij Red Palm Village.
En ze hebben ook nog iets extra's gekregen waar ze weer erg blij mee zijn. We gaan nu even kijken. Bon dia allemaal. We zijn vandaag als culinaire team uitgenodigd bij Brunch & Bubbles voor hun laatste aflevering. Een fantastische eer natuurlijk. In Miami gaan wij van alles doen. Een van de dingen zijn cocktails. Daarvoor is Kelvin verantwoordelijk en die heeft er vandaag een bedacht voor een typische brunch. Ja, ik ga een French 75 maken. Is met een twist. Ik ga die gin van Kadushi van aloe vera gebruiken. Ik doe dit twist met een stukje rozemarijn. Een beetje controllikeur. Een beetje citroensap. Ik doe nog een twist met een pineapple-likeur. Een beetje ijs en dan gaan we shaken. Een mooie glazen zetten. Gaan we een stukje rozemarijn doen erin. Dan gaan we nog een stukje schil van de citroen. Een beetje van de olie, van de schil. Ja, en dan gaan we de cocktail afmaken met Prosecco. En dan heb je een French 75. Ja.
Dat geluid hoor je niet zo vaak meer als vroeger. Want steeds meer ondernemers werken samen met de Statiegeld BV. Die recyclen flessen en kratjes. Dat is beter voor het milieu en voor je portemonnee. Maar er is nog meer goed nieuws. Statiegeld bier kun je nu ook krijgen bij de Sunshine Supermarket. Daardoor kunnen voortaan niet alleen ondernemers, maar ook particulieren statiegeld bier kopen. Jij dus. Lijkt me duidelijk. Op naar de Sunshine Supermarket voor je statiegeld biertje. Hoppie toch? Leni, volgens mij ben je al met pensioen, is het niet? Ik ga nooit met pensioen. We hebben het over dieren op Bonaire. Er zijn een aantal lokale organisaties actief op Bonaire met honderden vrijwilligers. Wat houdt die steun van Dierenlot nou concreet in? Nou, Dierenlot die steunt ze met hele simpele dingen, dat ze vervoer hebben. Ze krijgen wat extra geld ook voor voer, voor steriliseren, castreren, noem maar op. Al die zaken. Al die zaken die je gewoon nodig hebt als je vrijwilliger bent en je wilt een dier redden. En er zijn natuurlijk nog dingen, er moeten nog meer dingen gebeuren. Dus er moet nog meer geld komen. Het gaat om dat individuele dier wat door ons in de problemen is gekomen. Zorg daar ook voor als je er niet meer bent. Heb je een beetje geld over, je erfenis, een legaat, geef het aan Dierenlot. Laat al die mensen die nu zo actief zijn om die dieren te helpen, geef die ook de kans om door te gaan. Het is zo belangrijk. En je weet zeker, en dat is wat ik uit mijn hart kan zeggen, iedere cent wordt gebruikt voor het dier. Hoe kan ik me eigenlijk opgeven als ik iets wil nalaten? Nou, daar hebben ze iemand voor bij Dierenlot. Sander bellen en dat komt helemaal goed. Sander weet precies wat je moet doen. En hoe kan ik dat regelen als ik iets zou willen nalaten aan Dierenlot? Dan kan je mij het beste mailen op nalaten@dier.nu. Nalaten@dier.nu. Lieve mensen, het is daar zo mooi bij jullie en zulk mooi weer. Maar alsjeblieft, voor de dieren is het daar nog niet goed. Doe iets voor de honden, de katten en ook wat gebeurt er op de stranden. Ga acties ondernemen. Help alsjeblieft al die prachtige organisaties van Dierenlot. Geef ze een donatie en doe iets in uw testament, legaat. Geef niet wat u doet, al is het ook maar 10 euro. Overal zijn we blij mee. Want daarvan, van die 10 euro, kun je weer een dier redden. Nou, wat is er nu mooier als u dat met uw geld kunt doen? Hey, welkom terug allemaal. In Miami gaat het allemaal om de Mystery Basket. Dus om hier dan toch een training van te maken, heb ik vanmorgen aan Juan de andere helft van deze prachtige yellowfin tuna in onze lokale wateren gevangen. En Juan heeft daar een ceviche bij bedacht. Ceviche Peruaans met wat Japanse invloeden. Laat maar zien, ja. Juan, wat voor moois we gaan maken. Ja, ik ga een ceviche, daar noemen ze deze Nikkei. Dus het is een combinatie van Peruaanse en Japanse eten of food. Ja, hier heb ik die tuna. Ik heb een sashimi. En samen met die ananas en die vork hierin zit ginger, limoensap. Ook die Bonaireaanse pica. En ja, zout en peper. Hier is een beetje rode paprika om een mooie kleur te radish, cilantro, rode ui en guacamole. Die ik heb gemaakt samen met een beetje gember, limoensap ook en mint. Ja. Is goed. Alsjeblieft, laat het zien. We zijn heel nieuwsgierig. Oh, dank u. Ondertussen achter jullie zullen zien dat Rick en Elise aan het bezig zijn aan het voorgerecht hoofdgerecht. En Juan gaat een top voorgerecht laten zien. Ja. Eerst ga ik die voor de bovenkant, die met die guacamole. Dank u. Daarna ga ik deze pakken. Dus ik ga een roos maken met deze. Juan maakt een mooie roos van de yellowfin tuna. Ja. Ja, nu ga ik ook die ananas
aan de ene kant zetten. Ook ga je ze verbranden, dus alvast. Ruikt heerlijk naar ananas. Ja. Nog een beetje van die radish. Dus alleen om een mooie kleur te maken. En ook een beetje krokant. Die cilantro, om meer kleur en ook in goede smaak en in geur. Oh ja. Dus ja. Die ja. Is dit gaat aan de kant. Een beetje van die rode ei. Op die rode paprika, die is samen met limoensap en ook Bonaireaanse pica, dus het is een beetje surprise. En ja, als laatste gaat die vocht. En dan is die klaar. Ziet er goed uit. Aan tafel nu Elvis Chin Ashoe. Leuk dat je er bent. En eindelijk ben je er. Want we zijn begonnen dus met de gezaghebber, Edison Reina. Daarna hebben we alle politieke partijen gehad, vlak voor de verkiezingen. Toen zat jij op een andere plek. Ja? En we hebben natuurlijk Nina gehad, jouw collega vanuit jouw partij. Jullie de grote winnaar van de verkiezingen. En je zit op de plek waar je hoort te zitten, denk ik. Je bent nu gedeputeerde. Maar voordat ik de eerste vragen ga stellen, wie is Elvis? Dankjewel voor de uitnodiging, Leo. Ja. En bedankt iedereen die aan het kijken is. Ik ben geboren getogen op Bonaire. Mijn vader is van Suriname. Mijn moeder is wel van het eiland, van de Barie Noord-Salinha. Ik ben grootgebracht in de Barie van Antrio. Vervolgens ben ik op Curaçao gaan studeren. En daarna in Nederland. Ik heb in Enschede gestudeerd. Ik ben een ICT'er, een HTS'er op ICT-gebied. Vervolgens ben ik teruggekomen. 2 weken nadat ik mijn diploma had in Nederland als ingenieur zijnde, heb ik een jaar gewerkt bij Hugo Gerards, die pas is overleden. En dat was mijn eerste baan. En vervolgens heb ik mijn eigen bedrijf, ICT-bedrijf, opgericht. Ik was een van de eerste internetproviders op Bonaire. Ik mocht in bijna alle huizen binnen om internetconnectie te maken, zeg maar, voor de mensen. En vervolgens ben ik terechtgekomen in de politiek. Dat was in 2006. Ik ben minister geworden van Economische Zaken in Curaçao. Van de Nederlandse Antillen, voor 3 jaar. En vervolgens heb ik 2 jaar gewerkt voor kabinet Eeman in Aruba. En daarna heb ik mijn eigen partij samen met collega Nina Den Heijer opgericht in 2013. Ja. Met kort natuurlijk eigenlijk nog relatief. Klopt, hè? Ja? klopt. Ja. Met de bedoeling om nieuwe leiders te creëren, Ja. een nieuwe manier van politiek te bedrijven en vervolgens verandering voor de bevolking van Bonaire. Mooi verhaal. Heel anders, dat zou ik niet verwachten. De meesten hebben bestuurskunde gedaan, maar politiek zit wel in je bloed, denk ik. Het zit erin. Het is jouw passie. Sinds klein was ik toch altijd iemand die voor de ander opkwam. Ja. Ik kwam heel fel op voor onrecht. Op school en overal was ik degene die ook, zeg maar, de groep ging leiden. Ja. En vandaar nu ook. Juist. Wat is jouw portefeuille? Jullie hebben de portefeuille verdeeld, hè, met de gedeputeerden.
Dat is jouw portefeuille? Ik mag financiën doen, economische zaken en het bestuurlijke apparaat en nog een paar andere. Okay. Maar het is met name zeg maar exact pakket. Nina doet het sociale gedeelte, ze noemt het zelf het zachte gedeelte. Ja. Ik doe zeg maar exact pakket. Ja. En we hebben de heer James Kroon, die doet infrastructuur. Okay. Want als ik dat hele bestuursakkoord gezien heb, die 10 punten, dan zitten de meeste toch wel in jouw portefeuille, denk ik ook, hè? Nou, structurering ook van het ambtelijk apparaat. Ja. Financiën moeten op orde komen, daadkracht. Klopt. Maar dat was ook eigenlijk wat wij wouden toen wij in de oppositie waren. In 2016 zijn we degene die ook kwamen met een motie om het ambtelijk apparaat door te lichten. Toen we even mochten besturen in 2016 zijn we ook daarmee begonnen. Maar dat dossier, dat rapport is in de la verdwenen. En we zijn blij, vandaar ook dat wij het gehele bestuursakkoord hebben gesteund. Ook zijnde in de oppositie. En nu mogen we het zelf uitvoeren. Ja, top. Hey, ik heb 13 uitzendingen gemaakt nu. Ik heb natuurlijk heel veel organisaties gesproken. Binnen de flora, binnen de fauna, dierenorganisaties die allemaal ook gesteund worden door Dierenlot natuurlijk. Heel veel mensen gesproken. En één ongelooflijke rode draad eigenlijk, die we toch graag bij jou een keer neerleggen, is het probleem, het hele grote probleem, water. Zonder water is er geen agrarische sector. Zonder water kan je niet een groot dierenasiel runnen. En we hadden vroeger dan het grijze water natuurlijk voor $1,50 wat gebracht werd door het web. Het is allemaal afgeschaft. Ik weet niet beter dat het nu misschien wel $7, $8 per kuub is. Overal heb ik hetzelfde probleem. Water. Staat het op jullie agenda? Ja, het staat hoog op onze agenda. We hebben een heel rapport laten maken, ook buitenom ons bestuur zelf, iemand die we goed kennen, van alle molen hier op Bonaire die het water zeg maar, uit de grond haalt. Dat gaan we repareren, dat is 1. 2, het hele grijswaterproject bij de WEP, die wordt nu opgepakt. We hebben een stuurgroep en het idee is dat de stuurgroep uiteindelijk ervoor zorgt, samen met Nederland, dat Bonaire een werkend rioolzuiveringinstallatie krijgt en dat het water uiteindelijk weer goedkoop naar de bevolking kan. Vanaf nu al kan het water gaat het water ook al naar alle hotels die dan erop is aangesloten. En het is de bedoeling dat weer de kapotte truc die er is, dat het wordt vervangen en dat het uiteindelijk voor de hele bevolking weer grijs water. Want jij zegt de hotels, maar dat zijn de hotels aan de kust waarschijnlijk met name. Want daar ligt ook de riolering. Klopt. Maar zullen we zeggen, de hotels, de resorts zoals wij in het buitengebied, die kunnen het kopen straks via een truck. Weer via de truck. Dat moet. We zijn in Nederland over een paar dagen en dit staat ook op onze agenda. Okay. En hopelijk praten we niet alleen maar met het ministerie, maar ook met de minister hierover. Belangrijk. Ander voorbeeld wat ik ook meegemaakt heb, richting Rincon, daar zit een natuurgebied. Dat was vroeger van Streefkerk, de man die het was architect natuurlijk is gepensioneerd. Ja. Die heeft die 5 hectare eigenlijk nu geschonken om te beheren aan Johan van Blerk. En die is daar bezig met een geweldig project. Dat is vorige week zondag uitgezonden. Je kan dat nog terugzien op www.brunsandbubbles.nl. Je kan dat project nog terugzien. Dat is helemaal omheind met een enorme cactushaag en hekwerk. En wat daar zo bijzonder is, doordat er nu geen geiten naar binnen kunnen en geen ezels naar binnen kunnen, komt daar weer een stuk natuur zoals het vroeger was. En ik vraag hem ook, en je kijkt over het hek en dan zie je dat alles is grijs, dood. Dus hoe komt het dan? Hij legde het heel goed uit. In de tijd toen van de Spanjaarden eigenlijk, hebben ze al het hele harde hout, wat heel kostbaar was, hebben ze allemaal gekapt. Ook de Nederlandse dan. Alles kaal gemaakt. Dus alles wat weer groen, spontaan, wat origineel inheems is, wat terug wil komen, wordt opgegeten direct door de geiten. Zijn gebied is nu echt groen aan het worden. Hij had een enorm grote matras met water. Water heeft hij niet meer. Maar jij stelt nu gerust, dat gaat opgelost worden, ook bij hem. Ja. Want daar gaat hij een groot educatieproject doen. Dus hij smeekt hem ook, doe er wat aan, breng het onder de aandacht. Maar gelukkig heeft het jullie aandacht dus al. Ja. Geldt het ook een beetje, zou dat ook niet een probleem oplossing kunnen zijn? Ook inderdaad weer voor de geiten die in de stad lopen en voor de ezels? Er is een project al gaande om de geiten zeg maar in een hek, de mensen moeten het gewoon in een hek bij de boeren, gewoon geitenboeren? Ja, er is een project gaande. Ja. Dat zal worden ook opgepakt. Ja. En natuurlijk is het een hele bewustwordingsproces ook voor de boeren hier op Bonaire om hun geiten gewoon binnen te houden. Binnen te houden en wat die Johan tegen mij zei. En vroeger kweekten ze gewoon maïs, speciaal voor de geiten. Ja. Dus maak een stuk in jouw gebied waar jij je eigen voedsel voor je gaat maken. Gewoon. Zo ging het vroeger. Zo ging het vroeger, ja precies. Ja. En ezels? Dat is ook een problematiek. Ja? Kijk, we hebben een werkgroep in het leven geroepen 2 weken terug.
binnen het bestuurscollege dierenwelzijn. Ja. En het eerste wat we gaan oppakken is wetgeving voor dierenwelzijn. We hebben een verouderde wetgeving, dat moet al worden opgepakt. En natuurlijk gaan we twinnen met Nederland. Wat heeft Nederland nu aan wetgeving? Het is Bonaire, onze eigen cultuur. Daar zullen we ook rekening mee houden. Maar actiepunt 1 is zorgen dat wij de problematiek van de flamingo's gaan aanpakken. Heel veel jonge flamingo's gaan dood. Ik heb net mevrouw Ellie Albers gesproken. Er ligt nu zo'n 200 flamingo's in haar rehabcenter. En als we het allemaal Code rood noemt zij het. Ja, klopt. Maar heel veel jonge flamingo's gaan nog dood. We weten niet precies wat er gaande is. Maar het bestuurscollege heeft een besluit opgenomen om middelen te reserveren. Om daar samen met straks hopelijk het ministerie van LNV en hopelijk Universiteit van Wageningen een onderzoek te doen om te weten wat er aan de hand is. Dus actie 1 is, we gaan onze flamingo's, als our national bird, gaan we helpen om te kijken wat er aan de hand is. Maar natuurlijk problematiek 2 zijn de ezels. Zo zijn er andere dingen. De honden, die gaan we aanpakken structureel via een werkgroep. Dus we komen daar nog op terug, want straks heb ik ook nog hier in huis Jan Krol, de oprichter van Dierenlot. En ik wil jullie heel graag samen even aan tafel hebben. En dan denk ik dat hij dit soort vragen ook wel heeft. Het aantal vliegtuigen, gaat het door? Wordt het meer? Het gaat door, natuurlijk. Bonaire is een ontwikkeling. Wij zijn een toeristisch eiland. De bedoeling is dat wij een strategisch toeristisch plan nu gaan uitvoeren. We moeten meer naar, in plaats van 2-3 sterren hotel, ook naar 4-5 sterren hotel. Waardoor de toerist hier ook op Bonaire meer achterlaat. En dat de dollars uiteindelijk ook in de portemonnee van de bevolking terechtkomt. Klopt, precies. En dan moet de toeristenbelasting geheft worden. Niet alleen maar geheft, het moet gereorganiseerd worden. We moeten veel meer kunnen uithalen van de toerist. Want ik ken alle andere eilanden in de Cariben. Die halen veel meer binnen aan toeristenbelasting. Ja, een stukje bewustwording aan die kant ook weer. Ook bij de hotel-eigenaren. Daarnaast zeg ik continu gaan gebeuren. Het is al in de maak. We hebben een strategisch toeristisch plan. Het vorige bestuurscollege heeft het een beetje in de la laten liggen. We hebben het opgepakt. We gaan het uitvoeren met de stakeholders. En de toeristenbelasting ligt al een concept op tafel. Die moeten we gaan reviseren. We gaan het zo doen of op een andere manier. Maar binnen nu en een paar maanden hebben we een nieuwe toeristenbelastingssysteem dat echt niet alleen maar gehandhaafd wordt, maar ook geïnd. Maar zie je nou hoe belangrijk dit zo'n programma eigenlijk dan is, ook voor de toekomst? Hè? Jullie doen al zoveel en heel veel mensen weten dat nog niet. Ik zit eraan te denken om misschien daar volgend jaar maar eens mee door te gaan. Wat zou je vinden van een politiek café? Goed doen. En dan gewoon 1 keer in de 2 weken langskomen, vertellen tegen de kijker. Nou, niet alleen, ik ben nu vanuit mijn portefeuille dingen aan het vertellen, maar de andere gedeputeerden, Nina Den Heijer, James Krom, maar ook de gezaghebber. We nemen wekelijks in het bestuurscollege, hebben we bestuurscollegevergadering elke woensdag van 9 tot 1 of 2. En er worden veel besluiten genomen. En daar wil je geen camera bij hebben dan? Dat kan niet. Je hebt overleg met elkaar. We hebben wel 1 keer in de maand een persconferentie, dus dat de media bij ons terecht kan, zodat we over de besluiten kan praten. Maar een politiek café... persconferentie is niet leuk, dat is eenzijdig. Dat is niet interactief. Dat is niet interactief. U bent welkom. Maak een concept, daar gaan we over praten. Hey, bedankt. Ik zie je straks nog even terug met Jan Krol. En wij gaan terug naar het culinaire team. Oké, hoofdgerecht. Hoofdgerecht wordt door een van de senior chefs gemaakt. Rick Baak. Raciner is momenteel in Curaçao. Dus Rick staat er in zijn eentje voor. Ook een mystery basket natuurlijk. Van Carnarbo, een van de sponsors van het culinaire team, krijgen we prachtige soorten vlees. Wij krijgen ze altijd in zijn geheel. Ze leveren ze ook PC. Dus we hebben een prachtige ribeyes, we hebben bavet gekregen. Rick heeft er vanmorgen voor gekozen om wat met de bavet te gaan doen. Rick, wat heb je voor moois gedaan? Ik heb vandaag crème van mais met curry, crème van doppert, lekker groente en schuim van criollo. De schuim van een criollo is een soort van Hollandaise. Hollandaise is een hele klassieke techniek waar je ontzettend stevige polsen voor moet hebben. We gaan ook zoiets doen in de wedstrijd in Miami. Dat is moeilijk voor 44 man. Dus daarvoor is een kidde en een roner nieuwe technieken gebruikt. Dus we hebben hier mooie gemarineerde bieten, wortelen, pompoenen, mini-mais en een groene asperge.
Zoals je ziet is de torch erg populair tegenwoordig in de keuken. Vroeger alleen voor verf branden, nu koken we ermee. Het vlees was zojuist toen we met het voorgerecht bezig waren aangezet en heeft staan rusten. Op deze wijze kunnen we het zo meteen mooier trancheren. En is ook de smaaksensatie en de tenderness van de bavet verbeterd. Elise is druk met het dessert, zoals jullie misschien voorbij zagen komen. Mooie eetbare bloemetjes erop en wat bietenspruiten. En dan komt tenslotte Hollandaise. Uit de kidden dus. En deze heeft allemaal criollo smaken. Dus selderij, tomaat, een beetje pica en uien. Yes, en het hoofdgerecht. Eet smakelijk. Ik zou zeggen, het culinaire team weer bedankt. Het ziet er heerlijk uit. Wij gaan hier verder met Jan Krol, oprichter van Dierenlot. En Elvis Chinachou. Probeer je hebt je best gedaan. Ik heb mijn best gedaan. Begin bij het begin. 18 april hebben jullie een brief gestuurd. En dan heb je gevraagd om input voor de bijdrage bestuursprogramma 2019-2023. Jan heeft er toen op gereageerd als oprichter van Dierenlot. En heeft even gezegd, ik wil graag kennis maken. Want hij is geen branchevereniging, maar hij steunt, ik ga het even kort noemen, het Dierenasiel Bonaire, Animal Shelter, Dierenbescherming Bonaire, ECHO, FKK Animal Rescue, Sea Turtle Conservation, Wild Bird Rehab en de Wild Conscience, zeg ik het zo goed? Ik denk het wel. Dat is van de vleermuizen. Juist, precies. Die hebben we allemaal in ons programma gehad en die hebben allemaal gereageerd. Ik denk niet dat je alles hebt kunnen lezen, maar ik vond het heel erg belangrijk, want Jan is toevallig nu even hier op het eiland. Dat jullie met elkaar kennis maken. Nogmaals, het is geen branchevereniging, maar de man heeft zoveel ervaring in meerdere landen ook eigenlijk, als het gaat om jullie misschien te helpen, om zo'n goed bestuursprogramma voor dierenwelzijn te maken. Hoe schat jij het in wat er gaat gebeuren? Nou, ten eerste bedankt dat wij ook input hebben kunnen krijgen van Jan. We hebben een bestuursprogramma. Die is nu in de maak. We hebben de bevolking gevraagd en ook verschillende instanties gevraagd om input te geven. We hebben zo'n 60 dagen gaan we voornemen om alle inputs te verwerken. Ik moet zeggen dat ik zelf persoonlijk ex-leiders van politieke partijen, bijvoorbeeld de heer Jopie Abraham, de heer Ramosjute Boy en de heer Normie Willem. Het zijn allemaal ex-leiders van voor de 10-10-10. Heb ik ook persoonlijk gevraagd, daar krijg ik ook input van. En we hebben 2 dames, Sana Meijer. Zit naast ons hier, maar ook Bianca Peters is nu alle input aan het verzamelen. En dan zijn we nu langzamerhand een bestuursprogramma aan het maken. Als we eenmaal klaar zijn, dan zullen we teruggaan, niet naar alle organisaties, maar bij bepaalde thema's om te kijken van nou, is dit wat jullie hebben verwacht van het bestuursprogramma. En uiteindelijk hopelijk ergens midden juli zijn we daarmee klaar. En dan kunnen we besturen in de kader die we gezamenlijk hebben opgesteld. Wat mij is namelijk opgevallen, dat toen met Den Haag is er zo'n 10 actieplan, 10 punten genoemd, waar Den Haag ook financiering voor heeft. Daar komt het woordje dierenwelzijn niet in voor. Nee, en het is een heel concreet plan om het ambtelijk apparaat te verbeteren. Maar we hebben onze eigen begroting. Dat is om bij 55 miljoen per jaar. Met die begroting moeten we een bestuursprogramma maken. Er zijn alle politieke partijen naar de verkiezingen geweest om dan invulling te geven wat het volk wil. En vervolgens daarom hebben wij dus nu gevraagd, hebben jullie additionele punten waar wij niet bijvoorbeeld mee hebben rekening hebben gehouden in ons partijprogramma tijdens de verkiezingen. Een bestuursakkoord is enkel maar 10 miljoen in de komende 4 jaar. Daarnaast hangt wat extra middelen. Maar je hebt gelijk, dierenwelzijn staat er niet in.
natuur staat er niet in, economische ontwikkeling staat er niet in. Daarom gaan we nu in ons eigen bestuursprogramma, dat is van Bonaire, het bestuur van Bonaire, gaan we nu invulling geven. En dierenwelzijn heeft een plek. Sterker nog, een paar dagen terug hebben we een bestuurscollege besluit genomen om een werkgroep op te richten. Die heet werkgroep dierenwelzijn. En als eerste agendapunt is wetgevingstraject, wat we nu hebben, verbeteren. De wetgeving die we nu hebben is verouderd. Maar vervolgens gaan we ook bepaalde issues in de community, als het gaat om de flamingo's en de ezels en de hondenproblematiek, gaan we gezamenlijk aanpakken. Ja. En kan Jan daar een rol in spelen? Ja, graag. Jan, je hebt de aftrap van ons gehoord. Wat denk je dat wij gezamenlijk zouden kunnen doen? Nou, het belangrijkste is, ik moet even stellen, wij zijn geen brancheorganisatie. Wij gaan dus niet op de stoel zitten van de lokale en regionale dierenhulporganisaties hier. Ons uitgangspunt is, waar we ook in Nederland actief zijn, dat de lokale organisaties het beste weten wat er lokaal speelt. En we gaan ook niet op de stoel van de overheid zitten. Wij zijn er om juist de lokale organisaties en de overheid waar mogelijk te ondersteunen. Dierenwelzijn hangt vaak samen met kennis bij de mensen, gewoon de bevolking, en vrijwilligerswerk. Vrijwilligerswerk betekent dat het ook weer erg lokaal gericht is en men eigenlijk zeer naar binnen gericht is. Dus er is vaak weinig bekend wat er elders wellicht al speelt en bekend is. Waar wij bij kunnen helpen onder andere is juist die kennisdeling. We zijn recent hebben we ons vakblad dierenhulpverlening op de markt gebracht. Juist om die kennisdeling verder uit te rollen. Omdat er zoveel behoefte aan is. Vaak zijn er problemen waar elders al een oplossing bedacht is. Dat hoeft misschien niet perfect te zijn voor de situatie hier of ergens anders. Maar door daar kennis van te nemen kun je sneller tot een oplossing komen. En ik denk dat wij samen met de overheid lokale clubs weer kunnen helpen om zeg maar bepaalde kaders te geven en ze binnen die kaders te helpen die stappen te doen. Want het prachtige van die sector van dierenwelzijn is dat er zoveel mensen met veel passie actief zijn. Die passie maakt het ook wel eens een beetje moeilijk, eerlijk gezegd. Maar ze doen het wel met hart en ziel en doen het als vrijwilliger. Je moet ze alleen eigenlijk de middelen geven en de kennis om dat werk goed te doen. En ja, dan kun je gaan discussiëren over bepaalde grote onderwerpen die invloed hebben op de zaken eronder, zoals hier op het eiland wellicht de geiten. Het is niet aan mij om een oordeel te vellen, maar we kunnen wel met elkaar erover discussiëren en wellicht ook kijken wat er elders in Nederland of andere landen gebeurt, om te kijken van hoe is het daar dan opgelost en zou dat iets kunnen zijn wat we hier ook kunnen doen. Ja. Ja. Dus los van onze dat wij af en toe financieel of in natura organisaties kunnen helpen, kunnen we ook heel veel helpen bij kennisdeling. Ja. Nou, wij zijn als in ieder geval overheid ten eerste erkentelijk met jullie hulp. En bij deze de uitnodiging, jullie hebben input gestuurd voor het maken van ons bestuursprogramma. Maar bij deze een uitnodiging dat we ook persoonlijk hierover verder kunnen praten. En hoe jullie ons, laten we zeggen, hoofdstuk dierenwelzijn in ons bestuursprogramma verder daar gestalte aan kan gaan geven. We willen graag helpen. We zullen dan wel natuurlijk onze lokale beneficianten, maar ook de andere organisaties die hier actief zijn, vooral moeten vragen van hun input te geven. En dat met elkaar, met jullie op te pakken. Ik voel een congres aankomen. Het zou zo waar de overheid uitgenodigd is en alle organisaties zijn uitgenodigd. Zij doen in Nederland al hele goede congressen. Ook met mensen van de overheid, met dierenartsen, noem maar op. Sterker nog, wij gaan als bestuurscollege een masterplan schrijven, 2030. Waar willen we met z'n allen naartoe? Waar zien wij Bonaire over 10 jaar? En het idee is om zo'n congres over 2-3 maanden te gaan organiseren. En het idee is om verschillende thema's, mensen, organisatie, een platform te geven. Dat ze in ieder geval aan iedereen kunnen uitleggen, hiermee zijn we bezig nu. En zo zien wij Bonaire over 10 jaar. Dus wellicht is dat een idee dat we gezamenlijk zoiets kunnen gaan organiseren. En de thematiek dierenwelzijn kunnen we dan gezamenlijk met de organisatie. Ja. Ik denk dat we daarmee een goede afspraak hebben. Iemand nog iets aan toe te voegen? Jij nog iets toe te voegen? Jij, Jan?
dan ben ik heel blij dat jullie elkaar ontmoet hebben. Dankjewel. En dan gaan wij door weer met ons programma. Hartstikke fijn dat jullie er allebei waren. Dankjewel. Oké, daar gaan we. Het dessert. Elise is dit jaar de pastry chef van het culinaire team. Is met prachtige dingen bezig. Deel van het dessert gaat ze hier laten zien. Het belangrijkste hierin is de rum rincon. Weer zo'n heerlijke drank hier op het eiland gemaakt. Elise. Ik heb de rum rincon gebruikt om rumrozijnen te maken. Eigenlijk de Hollandse boerenjongens. Die heb ik nog gemarineerd met sterrenijs, kaneel en Madagascar vanille. Die heb ik verwerkt in een cakeje. De cake is gelukkig nu al afgekoeld. Ik ga nu het afmaken met de room. Die zit in de machine. Daar doe ik ook nog een verse Madagascar vanille door. Ruim gaat het toch vanille. Lekker toch? Ik ga hem zo meteen opspuiten met een margrietspuitmondje. Jullie zullen zo zien waarom die zo heet. Dat doe ik even. Ziet er mooi uit. En hoe lang weken die rozijntjes? Ik doe ze een week van tevoren in de rum met de kruiden erbij. Zodat het echt alle tijd heeft om de smaken goed in te trekken. En ja, zo gaan ze dus ook mee naar Miami. Rust. Smaakt goed. Oké, dat is hem. Dessert, rum, rincon, rozijntjes met een cakeje en Madagascar vanille chantilly. Dank je. Kijk, en dan zijn we aangekomen aan het eind van de serie Brunch en Babbels. Ik vraag nog één keer, dit was de 13e aflevering. Laat even weten wat jullie ervan vinden. De mensen die ons de opdracht gegeven hebben, de ruimte hebben gegeven om dit programma te maken, die vragen ook, hoe vindt de kijker het? Dat weten we niet. Stuur ons een mailtje naar info@brunchandbabbels.nl en dan weten we meer. Misschien mogen we volgend jaar dan nog een keer meedoen. We zijn nu op het eind. Jacqueline Otter kreeg de make-over. Ik denk, ik ga nu maar vast afscheid van u nemen, maar dan kom ik straks niet meer overheen. Dus ik ga haar nu halen. Moment. Jacqueline. Ja. Met het stijlteam. Ik moet omdraaien. Kijk, kom met me mee. Ze mag nog niet in de spiegel kijken. En ik bedank ondertussen even Ed en Petra en Vivienne voor deze echte make-over.
Nou vind ik het echt eng worden. Nou vind je het eng worden, Ja, hè? echt serieus, ja. Zal ik bij je blijven? Ja, maar ik ga nou trillen. Ga je trillen dan? Nou, we gaan jou nu omdraaien. En ik ga lekker uitbeelden. Oh, wauw. Ja, dank jullie wel. Super. Dit is echt heel raar. Dit is heel raar. Je praat ook gelijk anders. Heel chic ga je praten. Heel beetje chic. Wauw. Oh, dat vind ik mooi. Ik ben gewoon een normaal mens nu. Dankjewel. Dankjewel. Waar is mama? Wacht even. Oh, sorry. Moeders en dochter. Kom eens hier. Komt er eens bij. Ik wil graag nog even de eerste reactie van moeder. Nee, kom erbij. Naast me. Nee, jij. Klas, je moet erbij komen, zegt hij. Oké. Wij willen de reactie van moeder en dochter. Nou, wat vinden jullie ervan? Ik vind het mooi. Nou, dat is heel mooi. En ik vind het ook mooi. Dankjewel. Dank jullie wel allemaal. Alsjeblieft. Hey.